Live Text Access Training for Real-Time Intralingual Subtitlers. This is Unit 1, Understanding Accessibility, Element 2, Target Users and Their Needs. This video lecture shows the second part of the interview with Peter von Oth, a member of the deafblind community from Belgium. My name is Piero Cavallo from the Internationale Hochschule SDI München in Germany. I have prepared this video lecture in collaboration with Rocío Bernabé-Caro, also from SDI München, and European Federation of Hard of Hearing, in short, HEFHO. On completion of the training sequence, you will be able to explain the needs and preferences of the deaf and hard of hearing, late deafened, and deafblind community. The agenda is very short. First, I'm going to introduce Peter von Oth. Then I will illustrate the topics of the interview. Please note that the interview has two parts. This is the second part of the interview. Finally, we will end this video lecture with a summary. First of all, let me introduce you Peter von Oth. Peter von Oth is from Belgium. He refers to himself as deafblind. He has medium-long gray hair. He wears a shirt and a sweater. He is on the board of the Flemish Association of Deafblind People, called Anna Timmerman Association. He is also on the board of the European Deafblind Union, in short, EDBU. Let me give you some information before watching the second part of the video. In this video, Peter recorded himself with a webcam while he answers some questions that we sent to him before. Peter speaks in Flemish, which is one of the languages spoken in Belgium. The video has English subtitles. In this second part of the interview, Peter talks about how deafblind people communicate. He explains how deafblind persons prepare themselves for a conversation and the role of light, acoustics, and other environmental aspects. Peter also explains the types of interpreters, oral, text, and sign interpreters, and the tools used for communication, for instance, Braille. Finally, he gives some suggestions to future real-time subtitlers. Okay, let's watch the second part of the video now. Hoe communiceren doofblinde mensen? Als je de communicatievorm bekijkt, zie je twee groepen. Orale doofblinden en gebarenmakende doofblinden. De orale doofblinden, dat zijn de slechthorenden met slechtziendheid of blindheid. Zij kunnen praten en het gesproken woord begrijpen. Belangrijk is wel goede akoestieke omgevingslawaai zoveel mogelijk beperken. Goed articuleren. Soms dragen zij hoorapparaten of hebben ze een CI. Zij gebruiken een orale tolk die tolkt in duidelijke gesproken taal of een schrijftolk. Vooral voor groepsgesprekken die al typen tolkten en de letters verschijnen dan in grote op het scherm of in braille op een braille-leesregel. De gebarenmakers zijn vooral doven met tunnelzuchten. Zij communiceren via gebaren. Maar de gebaren worden binnen de tunnel gemaakt. Dus in een beperkte gebarenruimte en niet te breed. Onder de mond. Contrast, afstand, verlichting zijn belangrijke aspecten. Als het te donker is, zodat men de gebaren niet meer kan zien, kan men de gebaren gaan voelen.
Men spreekt van tactiele gebarentaal. Ik ben een beetje oraal. Ik kan spreken, maar ik zelf kan het gesproken woord niet begrijpen. Ik gebruik het LORM-alfabet om te communiceren. Dat is een soort typen op de hand. We doen een demo. Ja, dat is het LORM-alfabet. Dat kan redelijk rap gaan. Bijna zo rap als je kan typen. Het is erg handig. Er mag zoveel lawaai zijn. Er mag fel zonlicht zijn. Het mag ook helemaal donker zijn. En je kan het gebruiken in al die situaties. Je zit gewoon naast mij, naast elkaar aan tafel, in de zetel, op de fiets, in de auto, of je wandelt of zwemt. Het is goed voor gesprekken met vrienden en familie, voor gesprekken bij tafel, maar ook voor gesprekken buitenshuis, buiten, ja, daar kan je moeilijk machines gebruiken, buiten. Het is ook goed in het zwembad. Veel mensen kennen geen LORM en verkiezen om te typen op een klavier dat gekoppeld is aan een braille notitietoestel. Kijk, dit is mijn braille notitietoestel. En je kan daar een klavier aan koppelen. Er zijn braille zeggen. Dit zijn pinnetjes. Pinnetjes gaan omhoog en vormen braille letters. En dat kan ik dan lezen. Wat je typt nu, kan ik lezen. We hebben ook een foto. Haal hem uit voor straks. Je ziet zelf niet wat je typte, want het is een toestel zonder scherm. Wij tonen nu de foto. Hier zie je een schrijftolk in actie op het klavier, gekoppeld aan een braille notitietoestel. De braille leesregel kan je ook aan een computer koppelen om zo toegang te hebben tot e-mails. Je kan ook verslagen lezen, ook digitale krantenartikelen. Het is mogelijk om een klein leesregeltje via Bluetooth te koppelen aan een iPhone voor SMS, WhatsApp en Messenger. Hoe bereidt een doofblinde zich voor op een gesprek? Wat komt er allemaal bij kijken? Eerst en vooral moet
doofblinden een tolk aanvragen. Via de bemiddelingsdiensten kan je een tolk vinden. Dan moet jij ook vervoer regelen. Hij moet ervoor zorgen dat hij op de plaats van de tolkopdracht geraakt. En ter plekke heeft hij soms materiaal nodig. Je moet eerst een goed plekje kiezen, een goed plekje zoeken, waar er niet te veel licht is, niet te veel zon op je scherm. Je moet de computer installeren. Je moet instellingen goed zetten. Instellingen voor lettertype, ook lettergrootte. En ook de kleuren moet je kiezen. De kleuren van letters en van achtergrond, zodat je goed contrast hebt nu. Voor een gebarentolk, de doofblinde gebarenmakers, ja, zij moeten ook een goed plekje kiezen, waar er goede verlichting is. Er mag ook geen tegenlicht zijn. De juiste afstand is belangrijk. Niet te dicht, niet te ver. Niet te dicht, want de gebaren moeten nog in de tunnel zichtbaar zijn. Hoe dichter, hoe kleiner de tunnel. Dan iemand die tactiele gebarentaal gebruikt, die heeft ook een comfortabel plekje nodig. Zodanig dat hij goed kan zitten, zodanig dat hij de rug niet overbelast. Een strijftolk is ook voor doofblinde personen soms erg nuttig. Ja, vooral voor de doofblinden, voor de orale doofblinden, vooral voor groepgesprekken. En als men nog vlot kan lezen, het zij teksten in grote letters op een scherm, het zij teksten in braille. Gebarenmakende doofblinden communiceren liever in gebaren. En er zijn ook doofblinden die geen braille kennen en niet meer voldoende zien om vlot te kunnen lezen. Dus voor die laatste groep is een schrijftolk niet erg interessant. Het gaat dan veel te rap. Persoonlijk gebruik ik schrijftolken thuis om te communiceren met mensen die geen land kennen. Van mijn lezing of workshop te volgen. Tijdens mijn vrijwilligerswerken gebruik ik veel schrijftolken voor vergaderingen en ook voor studiedagen, voor congressen en dan nog voor cursussen volgen, zoals cursus Duits of voor de hoorcolleges tijdens mijn opleiding. Daarvoor gebruikte ik ook veel schrijftolken. Dan nog een laatste puntje zijn suggesties, enkele voorstellen. Elke doofblinde is anders en heeft andere mensen. Belangrijk is om tijd te maken
Je neemt je tijd, dat is belangrijk. Goed afspreken ook. Over verschillende dingen afspreken. Over materiaal. Wie zorgt ervoor? Is er een extra scherm nodig? Dan ook afspreken over de plaats van afspraak. Dus waar gaan jullie elkaar ontmoeten? De ene zal vervoer nodig hebben om er te geraken. Dus dan spreek je misschien af bij de doelblinden thuis. Dan ga je hem afhalen. En misschien na afloop terug thuis afbrengen. Sommige doelblinden zullen er zelfstandig geraken. Als ze de omgeving kennen, dan kunnen ze er geraken. Sommige doelblinden hebben begeleiding nodig om naar het toilet te gaan, om koffie te halen, om eten te halen. Dan ga je afspreken over lettergrootte en voorkeuren van kleuren. Dan moet je realiseren dat je bent niet alleen de oren voor een doofblinde, maar ook de ogen. Dus je gaat niet enkel het gesproken woord tolken, maar ook het visuele beschrijven. Je vertelt wie er is, wat de mensen doen, wie er praten en wat ze zeggen. Ook opvallende gebeurtenissen of opvallende zaken uit de omgeving, die ga je ook weergeven aan die punten. Dan belangrijk dat je de doofblinde betrekt in het gesprek. Als de doofblinde persoon iets wil zeggen, zorg ervoor dat hij het woord krijgt. Spreek nooit in zijn plaats. Dan belangrijk is zijn keuze respecteren. Zijn keuze van tolken. Zijn keuze van zitplaatsen. Zijn keuze van activiteiten. Weet ook opletten met water en zo en drankjes. Dicht bij de computer is dat gevaarlijk. Als de blinde het omstoot, dan zijn de apparaten vaak vlugstukken. Dus zorg dat de doofblinden weten dat er een drankje staat en waar het staat. Dan een laatste puntje is naar de opdracht. Zorg dat de doofblinde als zijn spullen terug meeneemt naar huis. Dat hij niets vergeet. Zijn gsm ligt bijvoorbeeld op tafel, of zijn muts, of zijn witte stok ligt nog onder tafel en hij denkt er niet aan, maar hij ziet het wel. Zorg ervoor dat hij al zijn spullen meeneemt naar huis. Dat was goed. Ik wens jullie veel succes met de opleiding. The summary. To sum up, we can say that although deafblindness is an impactful impairment, there are several ways in which deafblind persons communicate, depending on the degree of visual and hearing impairment and also to the person's preferences. To communicate, you should always consider some other aspects beyond linguistic ones, for instance, contrast, distance, good lighting, etc. Lastly, we are all unique. We all have our own preferences, and so do persons with deafblindness. So don't be afraid to ask what are their needs and preferences.
The important thing is to respect his or her choices. Finally, don't forget that you are not only the ears but also the eyes of a person with deafblindness. Involve and provide him or her additional information. Exercises. The exercises for this video lecture are in the trainer's guide and the PowerPoint file of part 2. LTA Live Text Access, Universitat Autónoma de Barcelona, SDI, Internationale Hochschule, Scuola Superiore per Mediatori Linguistici, ZDF Digital, European Federation of Hard of Hearing People FHO, Velotype, SUBT Access, European Certification and Qualification Association ECQA. Co-funded by the Erasmus Plus program of the European Union. Erasmus Plus project 2018-1-DE01-KA203-004218. The information and views set on this presentation are those of the authors and do not necessarily reflect the official opinion of the European Union. Neither the European Union institutions and bodies, nor any person acting on their behalf, may be held responsible for the use which may be made of the information contained here.